daar zijn we. Hallo. Hi, hoi. Nou, kijk, dit is Johanne. En dit is... Wie ben ik? Ja, ze noemen mij verschillend, maar ik heet eigenlijk Angelo. Angelo. Ja. Angelo, Johanne. Ja. En ik heb Zij doet Echo. de schaatsdingetjes hier. Dat is heel leuk. En dit is de lul Dennis. Dennis die heeft alleen maar allemaal rare Hij mag dingen er niet op. Ja. Ja. En hij is een kneus. Ik krijg het warm van lekker warme koeienmelken. U hoort straks zelf ook de deel wanneer de missie Kerstgezongen. is en wanneer hij of zij... Nijntje fluit, hij is een kerst van kuit. De hanen slingert in, hij piekt er overin. Hij